naar de eerste prijs en dat wordt de solodans en de categorie solodans. En er is nummer 1 geworden Joni Heuvelings uit Vlodrop. En Joni dat heet hij op een schitterende manier, op een heel afwisselende manier, op een heel gezwanke, op een heel prachtige manier. Toen in de puntjes verzorgd heeft dat hij gedanst. Geweldig Joni. En doe Chris uit Hein van Karel Fiddlers, die de welverdiende beker. En van ons allemaal een daverend applaus. Joni Heuvelings. Uit Vlodrop. Dan houden we de categorie dans verder en de groepen die hebben opgetrooien. We houden bij ook een uitzonderlijke categorie en dat wordt de dansgroep Expression uit Baarlo, de groep G, waarvan we ook heel erg hebben genoten en we hebben gezien het vastelovend feest is van jong, van oud, van iedereen. En dat heeft ons allemaal in ons hart geraakt hier vanmiddag. Dat denk ik ook, ik zie dat jullie het zeggen en dat is ook zo. Geweldig. Is immers van de dansgroep Expression nog hier om de beker in ontvangst te nemen. Meneer Piet, dat wordt gebracht, dankjewel, dat wordt helemaal in orde gemaakt. Dan komen we bij de tweede plaats van de dansgroepen. En dat zijn geworden op de tweede plaats de Bambino's van de Kwikstertjes uit Nederweert 1. En dan komt er een jonge dame. Proficiat ermee en nogmaals een applaus voor de Bambino's. En leefvastelovens kijken hier in de zaal. Dan hebben we ook uiteraard de eerste prijs. Maar dat lopen allemaal ontzettend kort bijeen. En dat is geworden de dansgroep van de Kwikstertjes van de junioren, ook uit Nederweert 1. Applaus voor hen en de beker van Karel. En natuurlijk van de hele organisatie vanmiddag. Geweldig. Ja, en dan hebben we een butenkampioen hier. We kregen vanmiddag ook een jeugdbutenkampioen. Of kampioenen. Wij weten het. We gaan nu kijken wie het is geworden volgens de jury. Het loog ook weer allemaal heel kort bijeen. We vonden het nogmaals dat je geweldig er best hebt gedaan. En we gaan een derde plaats bekendmaken. En die derde plaats, dat wordt fantastisch ingespeeld op de actualiteit. Dat wordt een geweldig samenspel van twee mensen die hier samen een buut hebben gebracht. Daar horen prachtige vondsten worden bij. Ik vond het al geweldig wie op een gegeven moment hier de sollicitatiebrief voorgelezen werden. En toen even een handje achterin op de keukens gegooid werden. Dat soort dingen. Dat vonden we allemaal heel erg goed. En daarom gaat de derde prijs naar de Zwarte Pieten. Joep Gommans en Eva Meijer. Piet en Piet, zeukenwerk. Geweldig gedaan. En dan hebben we natuurlijk een tweede prijs en de eerste prijs. We hebben hier nog 2 deelnummers staan. En dat is Ashwin Hinze, die we al heel veel jaren hier zien. En ook Quinn Hanze, die we al heel veel dukker hebben gezien. Nou, ik zal het woord eruit gooien van de jury. De tweede prijs, dat is geworden immers die in de buurtsuper werkte. En die ons een geweldige ergens heeft gebracht. Zwenke van de buurtsuper, Ashwin Hinze. En dan, dames en heren, ik heb het gezegd, heel kort bijeen liggend, maar net ietsjes beter qua mimiek, qua doen, hier staan. Die hele manier van presentatie, dat zorgde ervoor, Quinn, dat stoel als liftboy van het Wellness Hotel dit jaar de jeugdbutenkampioen, de juniorenbutenkampioen is geworden van Limburg. En weer geven we dit over een daverend applaus. Ik ben Quinn, een liftboy. En ik zorg dat je steeds op de goede etage komt. Laatst was Linda de Mol nog bij mij in de lift. 26 gouden kuffertjes had je bij zich.
heeft het onder zijn hond bij zich. Zeg Linda, wat is dat eigenlijk voor een hondje? Het zegt dat is een shipshiwapshishi. En ik zeg, heet de shipshiwapshishi van dicht dan ook een stamboom? Nee, dat heb je tegen elke boom.